Ja, Bonnie, een autobiografie dus. En die is niet zomaar gekomen. Er zit een duidelijke boodschap in je boek. Wat is die? Ja, ja, of je, ja, je kan het wel een boodschap noemen. In zoverre, het is allemaal bekend. Er is heel veel gezegd en geschreven over het drinken. En op een gegeven moment dacht ik van, ja, weet je, ik drink. Maar er zit natuurlijk ook nog wel een vrouw achter dat glas die ook hele andere dingen doet. Mm-hmm. Ik vond het een beetje stuitend worden allemaal. Ja. Het ging gewoon. Het was gewoon niet leuk meer. Want het is natuurlijk zo. Mensen hebben snel leedvermaak. Mensen hebben kunnen gauw slecht over elkaar praten. Maar ik denk, ja, oké, ik drink. Maar. Ik was niet het type drinker die zo van, ik ga een feestje bouwen. Nee, zo'n drinker was ik niet. Ja. Ik was een beetje beschaafde drinkster, dat wel. Ja. Maar ik dronk wel te veel, want ik heb ook een verslaving gehad. Maar op een gegeven moment, was ik het zo beu dat het ging alleen nog maar over drank. Ja. Terwijl ik gewoon nog optrad en ik deed nog van alles. Nou, op een gegeven moment in 2018, toen, nou ja, ben ik gewoon cold turkey, ben gestopt. Ik denk, nou ja, weet je, voor mij is het klaar. Ja, en toen dacht je dus. Ik had er ook genoeg van. Ja. Dat kwam niet alleen door de pers. Je blijft even erop. Maar één ding wat ik dan niet helemaal snap, als je zegt, nou, dan wil ik eigenlijk een beetje van dat drankimago af, dan zet je dus op je biografie. Ja. De biografie als titel komt een vrouw met een slijterij. Dat helpt natuurlijk niet echt. Ja, geweldig. Ja, vind ik dus wel briljant, ja. Maar tegelijkertijd dat stempel er altijd opduwen natuurlijk. Ja, maar dat was eigenlijk wel ook een soort van, ja, ik kan wel hele leuke, lieve dingen gaan betekenen. Maar ik ga gewoon, ten eerste hou ik van humor. Ik hou van zelfspot. Dat is echt leuk. En toen dacht ik van, nou, ik vind dit eigenlijk wel, het dekt de lading van het boek. En ik kom ook met een grappige titel, omdat ik daar ook meteen laat zien van, ik was toen al anderhalf jaar gestopt. Mm. Mm-hmm. Ik was alweer heel sterk, ik voelde me ook weer heel sterk. En ja, ik vind humor, ja, dat heeft altijd wel als een rode draad door mijn leven gelopen. Ik kom uit een echte Amsterdamse humorvolle familie. En ik vond het grappig en ik denk, ik veranderde niks meer. Ik had hele leuke dingen bedacht, zoals zondagskind. En dit is toch veel beter dan maar dit? Ik denk, ja, gewoon leuk. Laten we het ook leuk houden. En ik vind ook dat je dan, als je... Want ik ben ook geen... Het is best wel heftig geweest wat ik heb meegemaakt. Mm-hmm. Maar je moet ook dingen toch weer op kunnen pakken. Van ja je kan heel dramatisch gaan doen. Je kan medelijden gaan hebben met jezelf. En bij iedereen gaan lopen janken. Ik heb zo'n afgrijzelijk leven. Nou, en dat even lekker op Amsterdam, zeg, ging dat. en dat ben ik allemaal niet. Ik ben wel iemand die ook doordenkt van, oké. Ja, en dat...